Alle welkom. En wij gaan vanmiddag even school. Ik zal even uitlezen de spelregels allegear. Nee. Jou het vaker dien, of net? Nou, een enkele keer eens. Maar dit ziet er soepel uit ook, dit soort shit. Dat ik, hè. Ja, ik ben meer verdediging in die verhaal, hè. Hey, ik zit hier bij het Haarlem, hè, dus... Ah, jou bent een soepel vanuit de Poolse shirt, hoor. Zo doe je dus. Hoe ging het? Dan komen we gelijk 1 keer per jaar allemaal eventjes bij elkaar, hè, voor het scholen. Het is leuk werk, hoor. En vindt u het gezellig? Ja. En wat is er zo leuk aan? Nou, de gezelligheid met elkaar. Je bent er even van de straat af, hè. Niks meer? Oh, hard op. Slag het wat met de puntentelling? Ah, jongen, ja, weer. Ik had er niet van het begin, ik uitlezen. Het klonk nogal ingewikkeld, hè? Oh, zo maar net zo ingewikkeld, man. Als er in elk vak 1 schijf zijn dat 20 punten. In elk vak 2 schijven zijn dat 40 punten. Bevinden zich buiten deze berekening nog meer schijven in het vak, dan tellen deze schijven elk voor de punten van het vak. 22, 23. En 6. Nee, 6. Jo. 34. Ja. Je nou 23 en Jochem? Wat? Jij ik nou 23 plus Jochem? Ja. Dan kom ik tot 22 uit. En dan komen we op de aanbieding, maak ik niks uit. Ja, klopt. Maar je bent net zo heel streng, Erik. Ah, nee, het is maar een speeltje. Jongens, wat zit je met te gluren? Wat zit je met te gluren? Ja, Jen. Wie bereid? Maar net even mooi dan. Nee. Dat is voor oude meesten. Is dat zo? Ja. Waarom is school voor oude meesten? Niet net. Dan ben al die oude meesten te binnen. Nou, dan kun je met gemiddelde wat naar beneden halen. Ja. Nee, volgens mij kun je meteen wel voor die jongeren organiseren, want die steen voor de Ja, rut. leuk hè? Kleuren bij de buren is dat hè? Ja, hartstikke mooi. Dan taak hem hier maar een mixtoernooi met jong en oud. Nou, wie weet hè? We staan overal hier voor je hè? Zeker weten. Ja, Is het wat slagen om het nota? zeker. Jazeker. We hebben al een beetje problemen met de spelregels nog, maar ja, dat is elke keer hetzelfde hè? Hoe gaat het om nota? Dat behoort je. We zijn dus voor het stil. Alleen ik maar tellen, onderteken. Dat mag ik daar opslaan. Want hokker speeltje ben je aan het spelen? Schutjassen. Wat zijn dat? Hokker speel ben je aan het spelen? Schutjassen. En wat is dat? Ja, schut. Dit is een beetje Waar de eerste 100 regen had. En dan kan je schutten. Zo, dit is de troef. Dat het blikt. Dat is troef. En je krijgt mezelf in de hand, als er haast of net haast, dan is het nog. Als die aardig heeft en... Dus de blik nou direct weer in orde. ja. Ja, dat kan ik wel verschoppen werden, dat ik. Ja, Ja. Ik ben heel eerlijk, ik begreep er heel onder van.
En moest mij spelen. Kerst wel met kaarten. Ik net Claudiassen? Heb ik nog nooit hier. Oh ja, dit is gewoon. Nou, als het net Hallo, dat is dan Claudiassen. nou, kerst misschien wel liegen. Ja, dat kan er wel bij. Ja, dat keek heel goed. In elkaar. Claudiassen. Spelen je dit alleen al of per 2? Hoe werkt het dit? Met 2 man en 2. 4 man. 2 keer 2. En ben je nou ook bot afhankelijk van je maat? Ja, die moet je bij doen. Die moet je helpen, hè? Anders kom je er net terug. Als dat misgaat, dan is het altijd de schuld van je maat. Ja, maar dan gooi je hem erdoor u daar. Die vergooit hem altijd, hè? Dat wil je zeggen. En wat stiert er jongen op het spul? Nou, ach, een potje bier en zo wat. En een carbonatie en dat soort dingen, hè? Nee, dat is wel net zo bleef. Ja, ben er nu 56 hoor. Man, maar hier nou ook een bepaalde strategie voor, hè? Ja. Ja, een beetje gemeen, maar wel. Had net ook van. Geef ze nou maar. Ja. Dat Maar je op letten bij dit speeltje? Overal op. En wat vind je er zo leuk, hoor? het spel. Klaverjas ik wel, dit is skutjassen, maar klaverjas ik wel. Maar ik vind skutjassen, dan kan je een keer zweren. Bluffen. Of bluffen? Ja, je mag ook wel graag wat plegen, je weet dat dan wat? Ja, dat komt er wel op. Bij mij net een man. Ja. We krijgen we carbonaden, maar daar heb ik dan wel een mooi verhaaltje over. En het houdt in, Jan de Vries en Johannes Loustra, die waren hier aan de kaartspelen. En Jan de Vries hier in Friesland. Wij 4 Toen miljoen. ze volging leidde om de sleutels op te zien, leidde het vlees op het dak van de auto. En toen ze erin naar 10 jaar wien, toen miste Jan de Vries zijn carbonaden. Dat ben ik vlug waarom reden en dat leidde op een braak in Ter Wispel. Want dat hobbelen nou, wat wie dit vlees er uitspant. Dat ik hier de snij stad op carbonaden. Ik ga hoor.